Nou, dit keer heb ik het Dinkelpad gelopen. En dat is een route van volgens de kaart 77 kilometer. Volgens mij was het iets minder. Maar de route begint dus in Gronau. En je gaat hier zo langs allemaal. Ik volg altijd de zwarte lijn. Woep. En de route, ik heb er ongeveer 4 dagen over gedaan. En zoals ik al zei, volgens mij was die korter dan aangegeven staat. Want mijn eigen trackingsysteem, ik gebruik Komoot, die gaf aan dat ik ongeveer 63,8 kilometer had gelopen. Dus dat is dan nog niet helemaal hetzelfde natuurlijk als 77. Kijk, en hier heb je Neuenhaus. Daar stopt de route. Dus je loopt van Gronau naar Neuenhaus. Jee, dit is het startpunt van het Dinkelpad. Lijpe muziek. Zeg maar even hi. Hi. Hallo. Oh, hij staat op groen. Vermoedelijk is dit de Dinkel, denk ik. Weet ik niet zeker. Ja, stroomversnellingje daar, kijk daar. Wauw. Oeh. Kijk uit dat je niet verdrinkt. Zo, de eerste dinkelsteen van het pad. Kijk, daar staat Dirk. Die hield de hele tijd niet op de camera. Doei! Dinkelsteen nummer 2. Zo. Dit is een grenssteen en geen dinkelsteen. Maar omdat het een steen is, zetten we hem er gewoon maar op. Zo, dan kun je goed zien hoe lang die is. Jee. Wauw. Kijk. Dinkelstein. Hihi. Dus ik moet echt mijn voeten wel even afkloppen als ik naar buiten ga. Nu al een uitgedroogd maken. Hallo. Welcome to my crib. Zo. Waar ik eigenlijk nog niet klaar mee ben. Ja. Even mijn ding op gaan blazen hoor, dat duurt wel even, dus ik weet niet hoe interessant dat is om wat te kijken. Zo. Als het niet zo moet, of misschien moet hij wel zo. Ja. Ben je ook de hele tijd aan het filmen? Ik ben alleen... Zo, de eerste camping.
Zoals u kan zien, we hebben de tent ietsjes verplaatst. Ik had een klein kampvuurtje gemaakt. We hebben een goede 5-6 meter afstand gehouden. Ondertussen ook 2 steekjes erbij gepakt die we mochten lenen voor vandaag. En dan gaan we even kijken hoe mevrouw Mussers heerlijk van haar middageten / koffie aan het genieten is. Ik hoop wel dat er geen spinnen op zitten, want ik zie nu wel echt mega spinnen op dat ding zitten. Ah, Maar de koffie is wel heel lekker. helemaal goed. Hier, kijk maar. Lekker genieten. Zo, daar hebben we de dinkel weer. Even uitzoomen. Kijk, er staat weer een hele mooie steen. Wauw, blij poppetje erop. We zijn in downtown Losser, waar het eigenlijk nog best druk is voor een dinsdagochtend. En nu verlaten we Losser weer. Zo. Doei doei. En nu gaat hij niet bewegen. Volgens mij is hij een beetje camera shy. Kom. Ja, goed zo. Oink oink. Ik moet wel zeggen, het begin van het dinkelpad is nog niet zo heel denderend. Dus ik loop voornamelijk over de weg heen. En dat vind ik zelf wel een beetje jammer. Ik zou zelf liever iets meer over bospaadjes willen lopen. Maar ik denk dat dat nog komt. Als het goed is na dit laatste stukje. Hé, volgens mij zie ik daar weer een dinkelsteen. Wacht eens even. Wow. Het is nog een dinkelsteen. Maar ik zou niet weten welke het is. Want dat dingetje is eraf gehaald. Het plakkaatje, helaas. Maar we hebben wel de dinkelwitger gevonden. Tadaa! En dat is hier. Kijk eens aan. Wauw, dit staat gelukkig niet droog. Zo. Oh, dat gaat heel erg bibberen. Maar goed, ik wou even vertellen dat de overnachting ging niet zo goed. Het was een beetje te koud in de tent. Dus ik ben midden in de nacht ben ik opgehaald. En toen hebben we besloten om, of in ieder geval ik heb besloten, om de route af te maken. Maar dan gewoon
telkens opgepikt te worden op het moment dat ik klaar ben. Dus ik denk van nou, ik ben nu wel moe. Dus ik wil nu graag stoppen. Dan word ik weer opgehaald. En Dirk is er op dit moment ook niet meer bij. Want die ging alleen de eerste dag mee. Dus even een update. Zo, aangezien dit stukje toch niet zo heel boeiend is om, om te filmen. Het is echt alleen maar verharde weg tot nu toe. Oké, letterlijk een paar seconden na het klagen. Over dat het alleen maar over een geasfalteerde weg ging. Word ik hier ingeleid. Dus ik wil ook weer niet te negatief zijn hoor, over het Dinkelpad. Want het is op zich, het is best wel leuk tot nu toe. En ik hoop dat dit nu een beetje aan blijft houden. Nou, volgens de kaart wel. Dus we gaan het zien. Oeh, kijk. Dinkelpad. Ik weet niet hoe die Duitsers het voor elkaar krijgen, maar ik zie deze borden overal hangen. Maar ik zie nog niet echt heel veel water of zo. Dus ik vind het wel knap dat mensen hier blijkbaar verdrinken. Zo. Lek thee, lek noedels. Njam, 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 njam. Doei, bankje. Doei.
Nog een stenen kunstwerk. Ja, dit is ook weer onderdeel van de route. Het poortje daar. Daar moet ik heen. En waar kom ik vandaan? Daar vandaan. Daar uit die bosjes. Oké, wel grappig. Schijnbaar was Dirk echt al een kwartier lang om mij heen aan het rijden. Omdat hij probeerde mijn aandacht te trekken. En ik zou opgehaald worden door hem. Maar ik heb de telefoon totaal niet gehoord. En ja. En ik heb ook gewoon, ja, ik weet niet waarom ik de telefoon, ik bedoel, het is hier hartstikke rustig, je hoort hier helemaal niks. Maar ja, mijn telefoon wordt er blijkbaar ook heel rustig van. Dus ja, ik word zo opgehaald. Oh ja, en mijn camcorder is leeg, de batterijen zijn leeg. Dus vandaar dat ik dit nu even film met mijn telefoon. Waar waarschijnlijk de kwaliteit ook nog beter van is. Maar nou ja, we gaan het zo zien. En kijk eens wie hier staat, haha. En daar kom ik vandaan. Hallo. Oh, die zijn gaan bellen. Dankjewel. Tot straks. Doei, tot later vandaag. Tada. Doeg. Doei. Doei. Zo. Nou, goed begin van de dag. Ik ben alweer een redelijk stuk langs de weg aan het lopen. Ja, het niet altijd even prettig is, omdat auto's soms nog best wel hard langs je heen rijden. Maar ja, ik moet het er maar even mee doen. Volgens mij moet ik nog een klein stukje lopen en dan kan ik volgens mij weer de bossen in. Maar ik weet niet precies hoe lang dit stuk is. Hey, wel de dinkel weer teruggevonden. Wauw. Dinkelsteen nummer 15. Het was een tijdje lopen, maar we komen toch eindelijk terug in een beetje bebost gebied. En daar is een weiland. Ik ben hier nog geweest met Els en met Janice en Miley. Misschien herkennen ze het wel. En het grappige is dat door dit paaltje hier, ik zag dit kaartje staan en toen zag ik Dinkelpad staan. En toen dacht ik, wat voor pad is dat? En toen ben ik het op gaan zoeken. En nu ben ik het aan het lopen.
Zo, ik heb de hele bank in beslag genomen. Weer lekker even water aan het koken. En de lunch wordt vandaag Toscaanse stoofpot. Nou, we gaan zien wat het wordt. Dit is hoe het eruit ziet zonder water. Nou, 15 minuutjes zijn voorbij. We gaan eens even kijken wat het geworden is. Nee, oké. Als ik hem open krijg. Zo. Nou, eens even kijken. Het ziet eruit als een of andere brood. Yeah. Nou, ik ga het eens even lekker proberen. Oké, deze was wel lekker. En natuurlijk wel je afval in de prullenbak gooien. Daar is de dinkel, wou ik zeggen. De onderhand verplichte dinkelsteen shot. Hij is best groot. Tadam. Wauw. Yo, we zijn in Beuningen, mensen. Oh. Oh, en we zijn Beuningen alweer uit. Volgens mij is dat het voormalige klooster Singgraven. En alleen dit is dan wel de achterkant. Volgens mij zit. Ik weet niet of ik nog langs de voorkant kom. Kijk, dit is de voorkant van het klooster, of voormalig klooster, ik weet eigenlijk niet wat het nu is. Zo. Zo. Maar er zit dus eigenlijk best een leuk verhaal achter het klooster van Singgraven. Want toen het dus echt nog een... Ik weet eigenlijk niet of het nog steeds een klooster is, of het nog steeds actief is. Maar toen het dus nog wel een klooster was, heel lang geleden, schijnt dus een non te zijn geweest die zich niet heel erg aan de regels hield. En dat vonden hoe noem je dat, de hoofdnonnen, de leidinggevende nonnen, die vonden dat niet echt heel leuk. Dus ze wouden een voorbeeld stellen dat niemand zich moest gedragen zoals zij deed. Dus wat hebben ze gedaan? Ze hebben haar tussen de muren van het klooster gemetseld. Als straf dat ze zich niet gedroeg. Toen heeft de non dus een paar dagen, ik sta niet van bij dat het 5 dagen was. En ze 5 dagen lang geschreeuwd en zitten bonken op de muren en lawaai zitten maken en het zo vervelend mogelijk geprobeerd te maken voor iedereen die daar nog wel gewoon rondliep. Nou, en op een gegeven moment hield het natuurlijk op, het geschreeuw, want ja, op een gegeven moment ga je wel een keertje dood. En sinds die tijd zeggen ze dat er in de gangen of in de hallen, kamers, dat er zo nu en dan nog ineens een non verschijnt. En dat ze haar zien lopen. Dat ze in één keer dingen horen in de nacht. Dus sindsdien is het klooster... kijk, nu dat er... het spookt er in ieder geval.
Oké, in het bos waar ik net liep, was een beetje vreemd. Het was best wel een donker bos. Het was al een beetje zo'n creepy donker bos. En een van de dingen waardoor ik een beetje ook in de war raakte, is omdat de wegwijzering was weg. Er stonden geen bordjes of wat dan ook welke kant ik op moest. Er waren gewoon geen paaltjes. Dus ik had even zoiets van, oh nou ja, gelukkig heb ik toch een kaart bij me. Dus daar kan ik de weg ook wel gewoon op vinden. Maar ja, alsnog heb je even zoiets van, oké, vervelend. En toen liep ik een stukje verder en toen zag ik in één keer twee vleugels, twee zwarte vleugels op de grond liggen en een hoofd van een kraai. Dus ik had ook al zoiets van, nou lekker. En toen liep ik dus nog een stukje verder en het bos was sowieso al best wel een beetje donker. En toen kwam ik dus zo'n kerel tegen. Verder, de kerel zag er gewoon vriendelijk uit of zo. Hoor. Verder helemaal geen probleem. En ik zei gewoon gedag, ik zei hoi. Maar ja, toen passeerden we elkaar. En toen keek ik dus achter mij zo van nou, hopelijk is het geen creepy dude die zich nu omdraait. En toen zag ik dus dat hij zich ook omdraaide. Om ook terecht te kijken naar mij. Dus ik snel doorlopen. En toen een paar stappen later, toen dacht ik zo'n keer nog even één check. Dus toen draaide ik me nog één keer om en toen zag ik dat die kerel zich ook alweer omdraaide. Dus misschien heeft die kerel wel gewoon exact hetzelfde hoor. Dat hij zoiets dacht van what the fuck, waarom loopt zij hier in haar eentje? Maar het was wel even een klein beetje creepy. Ik wist heel eventjes, ik werd een klein beetje nerveus van. Maar toen liep ik gauw door en gelukkig stond daar alweer een wegwijzerbordje. En nu ben ik alweer bij de openbare weg. Kijk. Geen eng bos meer. Dus ik denk dat ik er zo meteen ook maar een eind aan ga breien voor vandaag. Ja, misschien wordt het wel tijd. Nog een steen. Met een mooi plaatje. Nou, Dirk net gebeld. En ik loop nog even door tot aan Tillichten. En daar stop ik lekker met de route voor vandaag. Yay, ik heb het gehaald. Ik ben in Tillichten. Volgens mij zie ik Dirk daar al rijden. Oh, shake, shake, shake. Hallo. Er staat een auto achter je. Zo. En die kant mogen we op. Het weer begint er een beetje dreigend uit te zien. Ik weet niet hoe goed je het kan zien op de camera. Maar het is vrij donker aan die kant. Het waait al een beetje. Dus ik hoop dat ik droog blijf. Niet zo zin om nat geregend te worden. Vooral hier. Hier is niet echt een plek om te schuilen. We hebben in ieder geval wel weer een steen gevonden. Dus in ieder geval even kijken of ik er doorheen kan kijken. Wauw, mijn camera staat niet zo. Nou, ik voelde net wel een paar druppeltjes. Dus ik heb me mooi ingepakt. In de, allemaal plastic en mijn tas eronder. Ik hoop dat het voldoende is. En wij mogen nu mooi die kant op lopen. Dus het is ook niet echt dat je zegt van wauw, veel beschutting of zo. Dus nou, ik
hoop dat het een beetje rustig aan gaat met het regenen. Ik heb hier een paar hele nieuwsgierige koeien gevonden. Ze denken vast van, wat is dat nou weer voor een lopende boodschappentas? Hier, kijk. Hier even ze meelopen. Net liepen ze mee. Wow. Nou. Oké, doei doei. Nou, ik ben ondertussen alweer in Duitsland. En volgens mij staat daar een grenssteen. Maar ja, ik weet niet. Ik denk het wel haast dat het er eentje is. Hihi. Hey. Ik voel me een beetje verraden door de wegwijzers. Want dit is waar ik vandaan kwam. En dan loop je hier zo heen, zo la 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 la. En dan heb je hier een pijltje. En die wijst mooi die kant op. Maar als je die kant op gaat, ga je terug naar Lagen. Of hoe je het ook zegt. Dus ik moet die kant op. Volgens de kaart. Maar dan dacht ik zo, oh, misschien staat het dan wel goed aangegeven als je dan vanuit die kant komt. Maar dan heb je hier nog een bordje en die gaat ook die kant op. Dus ik weet niet, volgens mij, ik weet niet wat er mis is met dit paaltje, maar dit is niet helemaal goed gegaan. Maar in ieder geval, ik ga mooi die kant op. Yeah! Eindelijk. Jongen, had ik ook gewoon de bus kunnen nemen. Oké, volgens mij ben ik nu dus alweer... Oeh, eekhoorntje. Wauw. Kijk. En auto's. Oké, wat ik dus eigenlijk wou zeggen... is... even wachten tot die auto voorbij is hoor. Nou, wat ik eigenlijk wou zeggen... Volgens mij ben ik nu dus alweer de verkeerde kant op gestuurd. Want het pijltje wees mij gelijk Neuenhausen in. Maar volgens mij had ik er eerst nog omheen moeten lopen en dan naar binnen moeten lopen. Maar ik vind het nu wel goed hoor. Volgens mij als ik rechtdoor blijf lopen, dan kom ik de route vanzelf weer tegen. Yeah! Daar is de top van Neuenhaus. Ik vraag me alleen wel af waarom ze er zo'n hek omheen hebben gezet. Dat is toch niet handig? Nou, zo. Ik weet niet waar de ingang normaal gesproken is, maar... Oeh. Oeh. Hallo. Ik heb het gehaald. Kijk. Welkom bij Top Neuenhaus. Nou, ik moet zeggen, het laatste stukje was wel een klein beetje verwarrend. Met al die markeringen die niet klopten en zo. Uiteindelijk had ik het pad nog wel weer gevonden. Maar volgens mij klopte het alsnog niet. Volgens de kaart moest de route eigenlijk ergens anders lopen. Dus het was gewoon raar. En toen uiteindelijk dacht ik zoiets van, kan ik bij een van de hoogtepunten van het pad. En dat was een pontje, die ging over het water. En die kun je dan zelf bedienen, weet je, dan kun je aan zo'n touw trekken. Maar toen die bleek kapot te zijn. En toen moest ik daar ook nog weer een omweg zoeken. Dus dat was ook wel een beetje een bammer. Maar voor de rest was de route wel heel leuk. En ik kan nu Dirk gaan bellen om mij op te halen. Dus dat ga ik nu ook doen. Nu ben ik... Hallo! Hallo. Hi! Welkom.